Er heerst nu nog een serene rust hier op de markt van Aardenburg, maar dat gaat snel veranderen, want dit is de startlocatie van een heuse fietstocht. Dit zomerse experiment rijdt rondjes hier in de regio en is georganiseerd door een aantal vrijwilligers. Wij spreken met één van hen. De rondommes, zoals wij dat noemen, die gaan vandaag beginnen en dat zijn 4 fietstochten. Het zijn tochten die iedere keer beginnen hier op de markt in Aardenburg. En we gaan dus de 4 windrichtingen uit. We doen routes van 40 kilometer en daar hebben we 3 of 4 stops. Vandaag hebben we 4 stops daarin, waarin ik dan iets vertel. Dus het zijn iedere keer eigenlijk korte stukjes die we fietsen. Ik heb het zelf eens een keertje meegedaan, toen was ik op vakantie. In het noorden van het land. En daar deed een gids, die deed daar dus een gidsronde per fiets. En ik vond dat heel inspirerend. Dus we hebben vanaf dat moment, 15 jaar geleden, zijn we dus begonnen met het gidsenteam dus om elk jaar 4 rondommes uit te zetten. Het wordt heel gezellig. We gaan die kant op.